Hallo vrienden, dat wie ik man. Ik ga nog eten, want ik weet niet wat gaan van aan of die meesten denken dat fraap of wat. Ik vind jaren moest ik hier vandaan. Maar kijk zie wat gillen van mij. Dat is nou mijn sop. Mijn iemand is sop iets zo dingetje. Maar alleen geen mijn sop in zitten in die boor. Dat is nog mijn staten. Lekker, lekker sop, nee, lekker groentesop. Jij hebt die groentesop eten. Hier zijn nou. Als ik net voor jullie net te demonstreren staan ik doen. Ik ga met die pak opeten, maar ik ga natuurlijk niet zo palipers eten. Wordt lekker, groentesop, heel lekker mensen. En als het klaar is, dan wacht mijn meal voor mij nog. En die is nog mijn meal voor die aand. Hebben we nog een stuk, dat is een halve snoepkop. Ik heb lekker olie gechatsas met sierlemoenboer gedrukt. En dan eet ik nog die soprijk. De soprijk in het wezen. Die paninis. Hij is met garlicboer gezet. Dat is nog wat ik vanavond ga eten. Zo vrienden, ik ga nog eerst af van die liggen, want ik ben nog veel te veel opbouwen. Ik heb jullie gongen, als ik jullie filmen, als jullie daar roof jullie niet om mee koos. Ik ga nog haast op, maar lekker aanvullen. Dus zie je weer.